Zekerheid. As Britas. Die crazy guy. Okay, Riggs. Met een nog een. Maar hij kan niet zo buiten. Het zeker. Bij die blik is vibe niet. Met de splinttafel zeg. Hoe lijkt het met dat Georgie zo op? Wanneer die Georgie zo op, breng hij Georgie zo flow, huh? Like the chops, you will have to go slow. We don't couple feelings, we just go with the flow, Hoe lijkt het met dat Tony en Guy? Wanneer die Tony en Guy, breng hij Tony en vibe, yeah. Suicide subs, you will have to go slow, cause we don't couple any feelings. Ons vibe niet, Baby girl, can I have your attention? My name is crazy, I got something to mention. Ze slaat me weg and I don't mean to be flexen, but ik get de ram als je lust voor een beetje action. Zij is een engel uit die jammer, jongens, zie niet dat die seriously kom ik doen jou beter als jou previously. Net lekker vibe, na die tijd moet aan die feelings sussy. Ik hoek een pipe for the night till we feeling dizzy. Nou ik als hij Georgie, ze oplaan om met Georgie te boba, zit dat Georgie zo dan. Ik moet getuig zijn als material vertrouw, material verbouw, maar die kan je stop en go net. Nou was de feelings koppel girlie, maar onthoud net. Ik koppel hier nog feelings, die zal later weer met jou check. Of later samen met jou check. Want ik als die voor vibes, dus zal zien dat ik hier bouw het. Hoe lijkt het met dat Georgie zo op? Wanneer die Georgie zo op, breng hij Georgie zo flow, huh? Like the chops, you will have to go slow. We don't couple feelings, we just go with the flow, Hoe lijkt het met dat Tony en Guy? Wanneer die Tony en Guy, breng hij Tony en vibe, yeah. Suicide subs, you will have to go slow, cause we don't couple any feelings. Ons vibe niet, Britas, Britas, splinttafel zeg, Ik smaak het size bij die girlie staat toe appelen. In haar boter, vibe op chocolate, die bij taklas. Ik geef me je val, kijk in de houding, heel wat, heel wat sturven, ja, de girls, ze laat me kakkelen. Gedachten in mijn wallet, zo ik koop je nog een frietie. Brains is volgejaagd van die lieve, ze verniet die gedachten, wat die alligatie in zijn kaart. Schiet die van schiet ik haar kaart, als ze niet weet wat haar geheet het is. Die dinges die ik eet, die tijd voor jou en aan je doen. Als zij wil komen, maar komt ze alleen niet met al je vrienden niet. Als zij afgeja, zal ik jou een stukje van die dinges geven. Dingen likes man, van ik zal als zij wil. Hoe klinkt een kusbieren, een botel in een kaasbal. Dingen likes in zo antes, wantes, laten wat een brazes, yes. Hoe lijkt het met dat Georgie zo op? Wanneer die Georgie zo op, breng hij Georgie zo flow, huh? Like the chops, you will have to go slow. We don't couple feelings, we just go with the flow, Hoe lijkt het met dat Tony en Guy? Wanneer die Tony en Guy, breng hij Tony en vibe, yeah. Suicide subs, you will have to go slow, cause we don't couple any feelings. Ons vibe niet, Ons vibe niet, ons vibe niet, ja. Ons vibe niet, ons vibe niet, say it. Ons vibe niet, we don't any feelings, vibe niet. Met de splinttafel zeg. Bij die blik is vibe niet.